dreigen hier op de hein. Dit weer een echt niet. Ja, dat weer een pittige even niet. Maar ze hebben Crowley, we komen er wel, hè? Heb je nog een beetje puff? Alle puff. We komen er gewoon. Ja, komt al een keer. Super. Ja, weet je nog wat het was? Ja, absoluut. Het is weer helemaal leuk. Ja, absoluut. Eerste keer, helemaal super. Op jou niet meer. Is dit een nieuwe methode? Ja, dit gaat voor beter, jong. Is dit beter? Dat is volle beter. Maar ik rijd nou weer andersom, want dan rol ik direct naar beneden. Succes! Dankjewel. Was het nog iets beetje? Nou, de laatste meters, maar het gaat nog wel. Dus, nou, eventjes hè. Maar wel dreig ze op het einde? Nou, dreig. Voel het daar, het wordt beter waar. Vermoeid volle minder, dus nee, dat laatste loodjes, maar dat valt daar. Ja, wij staan hier, wij denken nou, wij komen hier aan een nieuwe meisjes en die zitten er helemaal doorheen, maar iedereen lijkt het hartstikke vet. Ja, iedereen is goed getraind denk ik. Ik weet het ik net, maar nee, het gaat knap. Weet je de meeste nog een soort helbieren? Nou, het valt eigenlijk wel mooi. De meesten die vregen er wel om en dat is meer voor de lol dat ze iets nodig hebben. Maar ja, sommigen die het leven net, maar als je een hooi aan, dan ben ze er wel blij mee. Ik heb het idee dat meesten nog wel aardig fit zijn. Ik zie net een soort die er dwars erheen zitten. Nee, dat valt me alles mooi. Ik hier toch dat het slimmer zou wezen, maar ik denk dat dat mag komen. De Die komen letter op een dag. Ja, dit zijn de professionals en de fitsten, denk ik. En de horen die denk ik dat die het toch zwier krijgen, dat zit ze in.